kan je veel geld winnen. Of misschien moet ik ook wel zeggen, het kan ook andersom zijn. Kees Boonman in Londen, dankjewel. Guernsey dan, daar wordt Engels gesproken en er wordt met het pond betaald. En de koningin is het staatshoofd, maar het is een onafhankelijk land en het hoort niet bij de EU. Wel heeft Guernsey ook handelsafspraken met de EU. En die dreigen met een Brexit verloren te gaan. It's a sore point, yeah. We certainly don't have the immigrant problem that the rest of Europe has. We have pretty secure borders, but from our point of view, from the fishing point of view, we certainly have things to say, and I think the fishermen certainly would vote for out. Veel Britser dan dit vind je het bijna niet. Maar Guernsey is officieel onafhankelijk en dus mag er vandaag niet gestemd worden. En dat doet pijn, omdat een Brexit ook enorme gevolgen voor het kleine eiland heeft. There are a lot of people who are very concerned about this, and it's a major issue. It's probably the most important constitutional, political and historical situation since the Second World War. Dat de inwoners van de Kanaaleilanden zo graag mee willen stemmen heeft er alles mee te maken dat ze in de praktijk volledig afhankelijk zijn van Groot-Brittannië. Veel inwoners zijn zelfs Brits en voelen zich nu buitengesloten. I think the Crown dependencies, as the islands are called, are part of the UK, and we have as much right to vote as anybody. But the Westminster government thinks differently. Guernsey heeft nu nog speciale overeenkomsten, zodat ze vrij kunnen handelen met landen in de Europese Unie. Die zogenaamde Protocol 3-overeenkomst loopt via moederland Groot-Brittannië en valt in één klap weg als de Britten de Europese Unie verlaten. Well, the problem is we're affected by Protocol number 3, the same as Jersey and the Isle of Man, and the UK and Gibraltar will be voting on our future, and we won't have any say in it, which is very unfair and very undemocratic. Anthony Webber heeft er dan ook alles aan gedaan om stembussen op het eiland te krijgen. Maar dat is niet gelukt. Many of us feel that because Gibraltar is perceived to be voting to remain in the EU, that is why they're being allowed to vote, whereas the perception is that the Crown dependencies would vote to leave, so the UK government doesn't actually want us to vote. Guernsey staat nu bekend als belastingparadijs. De afgelopen 25 jaar hebben bankiers en financiële mensen eigenlijk het eiland een beetje overgenomen. Zij willen in Europa blijven, maar de lokale mensen, de vissersmannen bijvoorbeeld, die willen niets liever dan er zo snel mogelijk uit. Personally, I would have been voting for out. I think perhaps the island as a whole, because it's mostly bankers and financiers, would have voted to stay in, but anybody that's involved in fishing wants to get want their orders back. When we joined the EU, the deal was very, very poor for the fishermen of the UK, and it needs renegotiating. Ook al verkoopt hij nu nog zijn vis in Frankrijk en verdient hij dus al zijn geld in de Europese Unie, het vertrouwen in een toekomst erbuiten is veel groter. We had a British Commonwealth at one time, and then we started trading with Europe, and the Commonwealth died. I'm sure if we come out of Europe, then we'll find trading partners at other places, and I'm sure Europe rather needs our trade. Ook al hebben ze vandaag dan geen stem, het anti-EU-sentiment is ook op de Kanaaleilanden sterk aanwezig. Misschien zelfs nog wel meer dan in Groot-Brittannië zelf. As it started, the European trading unit was a good thing, but what we end up now is a federal Europe, and I believe my father fought against that in the 40s to stop a federal Europe, and we've ended up with it, socialist federal Europe. There's not a lot of difference. Morgenochtend dan zal pas definitief duidelijk worden of de Britten in de EU blijven of niet. Maar als u al eerder een indicatie wilt krijgen, rond 1 uur vannacht is de uitslag van Swindon bekend. En dat zou een goede aanwijzing kunnen zijn.